Hoi, ik ben Lisa Volkensma, ik ben 21 jaar en ik draag nu ongeveer 6 weken hut. Ik vind het heel leuk om te doen, het is buiten, het is vrij, ik werk op mijn conditie, het is gezond en het gevoel ernaar, dat is heerlijk, gewoon die tintel in de vetten, dat is heerlijk. Ik ben Nienke Klopstra, sportpsycholoog en GZ-psycholoog. Ik ben in 2006 stoppen als topsporter, judoka. En daarna begon mijn werk als psycholoog, eigen praktijk in de sportscholen. Als je onthut erin bent, dan komt er natuurlijk een stof vrij in die holle. En dat stofje dat zorgt ervoor dat we dus beter vielen kunnen. Bij hut erin is het geval dat het stress verdwijnt uit je lichaam. Dus die holle vrijmeidje, het piekeren stopt. Dus het is echt bewezen, wetenschappelijk onderzoek is die in. Mijn mensen met angststoornissen, met depressies, met burn-out. Als die hut erin gaan, langdurig en het goed opbouwen, dan zorg je ervoor dat het dus eigenlijk al je verdwijnt. Dus eigenlijk is hut erin een super middel om eigenlijk van alles mee te bestrijden. Maar ook om die lichaam gezond te maken en te trainen. If it's what I want to do, I am leaving and this is starting to feel like it's right before my eyes and I can taste it. Dus cognitieve functies, het verstandelijke brein steeds maar. Dus werden we eigenlijk mee trainen, reactievermogen en leren, geheugen, alles. Dat wordt echt verbreed. Dus die plasticiteit, we nieuwe synapsen ommaken. En dat zorgt er eigenlijk voor dat we ons beter voelen, maar dat we meer kunnen. Dus reactiesnelheid wordt groter. De veroudering wordt iets minder hut. Dus in die zin is het een perfect middel. En iedereen kan het doen.